maart 2018. Oftewel 14 maart 2018. Grote protestactie hier bij het Refaya ziekenhuis tegen het verder uitkleden van de kinderafdeling en de kraamafdeling. SP die staat er al. Evert Iedema, SP. Nou, vorig jaar stond je hier ook al en nu weer. Ja, goedemiddag overigens. Ja, wij maken ons zorgen over dat het ziekenhuis verder uitgekleed wordt. En nu de kraamafdeling zijn steeds perikelen waar we ernstig zorgen over maken voor ons. Is het een kwestie van geld, Evert, dat dit allemaal zo gaat lopen, dat er een kinderarts tekort is of wat dan ook? Nee, dat is geen kwestie van geld. Kinderartsen zijn er genoeg in Nederland. Alleen ze zijn blijkbaar niet in staat om ze hier te krijgen. Dus daar moeten ze hun best voor doen. Wij hadden net al iemand van de SP, nu Detlef van Totaal Betrokken. En Totaal Betrokken nog wel? Totaal Betrokken, oftewel Lokaal Betrokken. Ja. Even voor de kijkers, jullie hebben dus een website online gezet waarin je eigenlijk een kinderarts zocht. Ja, dat is inderdaad ook de vacature waar het ook om gaat. Want het zijn twee kinderartsen die nog gezocht worden om het team te versterken. En daar draaien de scenario's ook om. Ze hebben verschillende scenario's uitgezocht van wat er kan gebeuren als ze geen kinderartsen vinden. Eén daarvan is inderdaad dat de kraamafdeling in Stadskanaal verdwijnt en dan naar een andere plek toe moet gaan. Om het centraal te maken, dat daar een volledige afdeling is. Maar als de twee vacatures gevuld worden, voor zover wij begrepen hebben, dan kunnen de kraamafdelingen op de verschillende locaties blijven bestaan. En daar doelen wij op. Partij van de Arbeid, jullie hebben het eigenlijk naar buiten gebracht als eerste dat die kraamafdeling hier mogelijk zou gaan verdwijnen. Ja, dat klopt Bert-Jan. Er zijn medewerkers geweest die contacten hebben gezocht met ons. En die hebben ons daarvan weten te vertellen. En wij zijn ervan overtuigd dat klopt. Erik Biezen, ook de gemeente Belangen Stadskanaal op de bres voor het Refaya ziekenhuis voor het mogelijk sluiten van de kraamafdeling. Ja, op de bres voor Refaya. We hebben gezegd handen verder af van Refaya. Wij vinden dat Refaya een volwaardig ziekenhuis moet blijven. Natja Siersema, GroenLinks. Klopt helemaal. Ja, mooie groene jasjes aan. Is de politiek krachtig genoeg om ervoor te zorgen dat het ziekenhuis volwaardig blijft? Nou, je ziet natuurlijk altijd dat het niet van de gemeenteraad zelf is. Maar het is wel zo dat als je dat niet met z'n allen laat blijken, ja, dan gaat er sowieso van alles gebeuren wat je niet wil. Ja, ik vraag me het ook af, als iemand moet bevallen hier in Stadskanaal en die moet dan helemaal naar Emmen toe, dat lukt niet. Nee, dat wordt heel lastig. Dat kan misschien net qua tijd, maar dat is thuisbevallingen is ook niet meer goed. Want bij een thuisbevalling is het zo dat er wel binnen een half uur al een ziekenhuis moet zijn. Nou ja, dan is dit wel een heel belangrijk punt dat het Refaya dan blijft. Want dan kunnen ook mensen nog thuis bevallen, anders wil dat ook niet. Succes met jullie actie. Bedankt. Aike, CDA, jullie ook in de bres voor het Refaya ziekenhuis. Het is echt geweldig om te zien, hè, al die politieke partijen van Stadskanaal. Ja, het is prachtig natuurlijk dat wij hier raadsbreed aanwezig zijn. En dat we het hier in ieder geval over eens zijn dat het ziekenhuis hier moet blijven. Ik heb natuurlijk nog meegemaakt als burger dat er 20 jaar om gevochten is om het ziekenhuis hier te krijgen. Toen was hij er eindelijk. Iedereen was er geweldig blij mee. En dat is nog zo. En wij willen gewoon dit ziekenhuis behouden voor onze burgers. Voor het platteland, de omstreken, maar ook voor het personeel. Een geweldige werkgever, grote werkgever. En wij laten ons dit ziekenhuis hier niet afpakken. Dat moet men zich goed realiseren als raad van bestuur van Treans. En wij praten natuurlijk, wij overleggen natuurlijk. Maar we willen hier ook bij zijn als CDA, omdat we dit ziekenhuis absoluut willen houden. Succes! Dank je wel.